Het is 4 december, dit is Bient. Mijn Joen on tafel Museum Prinsessenhof docht een miljoenenontdekking in de eigen collectie. En conservator Eva Streuber is werkelijk uit te schroeven. En hij ging geen noord lezen, maar mij vol naar het conservatorium in Den Haag. Pianotalent Aaron Bouwhuis. En op 2 weken gaat lang omlet de heek om Ljouwert iepen. Een spannend moment van wethouder Thea Koster. Dit is een hele verhoring ja, voor Ljouwert, voor hoe je naar Ljouwert daar rieden, hoe je om Ljouwert heen rieden. Wij vernemen sowieso, we binnen 3 jaar ontbouwen dat de mensen heel benijd binnen en dus goed volgen gaan. Ik denk dat ze nou ook wel heel benijd binnen van hoe riet het hier straks. Ja, dat is vanzelfs de grote vraag, Thea. Hoe riet het hier aan? Wanneer zag ik het aan eigenlijk op mijn tom-tom eigenlijk, hoe ik rieden had? Nou, 18 oktober dan halen wij ergens zo tussen de middag de hekken weg. En als het goed is het 18 oktober ook meteen op de tom-tom te zien. Gelijk op de tom-tom? Ja. Nou, ja. Dat is mooi nice. Wat echt mooi nice is een bakje van 13 centimeter grut. Dat makken is om kwasten in skien te maken. Al jaren in het bezit van het Keramiekmuseum Prinsessenhof in Ljouwert. Maar nodig dus blikken dat het 100 jaar oud is en miljoenen euro's waard is. Eva Streuber, conservator van het museum, van harte welkom. Ja, zeg het gelijk maar. Hoeveel is het waard? Voor het museum is het niet zo belangrijk dat het zo waardevol is. Maar omdat het heel mooi is en heel zeldzaam is. En dat we de mensen, de bezoekers, kunnen iets vertellen. Dat is voor ons heel belangrijk. Ja, want we zullen het nooit verkopen. Hè? Nee, maar het is dus echt heel veel waard. Het is heel veel waard omdat er heel weinig zijn. Er zijn maar ongeveer 70 stuk in de wereld, in de musea. En in het Westen... Die musea zijn in China en in Japan, meestal in het Paleismuseum in Taipei. Maar in het Westen zijn er maar in Londen, in het British Museum een paar. En wij hebben het enige, of all places, in Leeuwarden. Ja, want u wil het eigenlijk niet vertellen hè, hoeveel het aan waard is. Maar ik heb me laten vertellen, een vergelijkbaar schaaltje, 127 miljoen. Nee, dat is... Nee. Het is omdat de meeste stukken zijn in musea heel lang. En er zijn niet veel, er zijn maar een paar stukken in privébezit. En ze zijn helemaal niet op de markt. En toen er dan iets wordt gefeild, dan gaat het in astronomisch hoog. En omdat de Chinezen op dit moment ook zijn hele rijke Chinezen. En ze betalen iedere prijs voor zoiets. Ja. Maar ik wil heel graag iets vertellen over een schaaltje. Ja, vertel. Want u heeft hier ook wat liggen. Ja. Dat is een cadeautje. Ik vertel eerst iets over het schaaltje. Het is gemaakt ongeveer 1000 jaar geleden voor de Chinese keizer. En de keizer was een heel kunstzinnige keizer. En hij schildert en schrijft met een penseel. En om de penseel... dan heb je inkt nodig. En om de inkt uit te wassen, heb je zo een schaaltje nodig met water om de inkt te wassen. Nu, je kijkt en denkt, dat is heel eenvoudig. En dat stond ook heel lang in de vaste opstelling in het museum. En de mensen gaan langs en denken, een schaaltje. Is een schaaltje. Huh? Ja. En ik werk in Prinsessenhof al 6 jaar en... Ik weet wel een beetje meer over Aziatische keramiek dan de gewone mensen. Maar ik ben ook geen specialist voor 5000 jaar Aziatische keramiek. Dat is China, Japan. En ik dacht altijd, heel graag met een echte expert praten over ons schaaltje. En dit is gebeurd in oktober. Is een vriend van mij, een collega uit Taipei van het Paleismuseum. Ze was in Londen en in Amsterdam voor het Rijksmuseum. Ze zei, Eva, ik kom op bezoek, kijk waar je werkt. En dan dacht ik, dit is het moment om samen te kijken. Zij is echt specialist naar ons schaaltje. En het blijkt, we hebben samen gekeken qua vorm, qua glazuur. En ook, het is heel bijzonder op de achterkant. Misschien kunnen we maar naar de achterkant kijken. Ik weet niet of we die foto hebben, jongens. Ja. Hebben we de foto van de achterkant van het skaaltje? Ik ken me haast. Volgens mij hebben we die niet. Ja. Jawel, even kijken. Nee, dit is gewoon de binnenkant. Ja. En dit is de achterkant. Dit is de achterkant. Het is totaal glazuurd. En heeft die 3 kleine puntjes. Ja? Ja. En dat is de puntjes. Dit is heel speciaal voor roux.
En, Voor roe, dat is het, ja, is precies. roe. En roe is gemaakt in het noorden van China 1000 jaar geleden. En in de ovens zijn 20 jaar geleden opgegraven. En om rond 1100, toen dit werd gemaakt, was de hof van China heel vlakbij in het noorden. En dan van het noorden kwamen de Mongolen en Genghis Khan en zo. En de hof moet naar het zuiden vluchten. En roe was niet meer beschikbaar. En zo is het. Dit is de reden dat er heel weinig is. Maar één ding snap ik net. Ja. Eén ding snap ik niet. Want dit schaaltje hebben jullie ooit gekregen van een verzamelaar Ja, uit Zutphen Ja. in 1981. Ja. Dat heeft dus 33 jaar lang bij Ja, jullie gestaan ja. in het Keramiekmuseum. Ja, we vermoeden- En niemand had eigenlijk in de gaten. Maar wij het zo vermoeden kostbaar wel was. dat het roe is, maar om echt in het Westen waren heel weinig experts en verzamelaars van roe. Het was voor de eerste keer in Londen in 1936. Daar was een grote tentoonstelling over Chinese kunst. En daar hebben de mensen in het Westen voor het eerst zoiets gezien. En ik denk ook in de 19e eeuw denken de mensen, oh dat is eenvoudig, dat is veel te simpel. Maar nu met een moderne designblik, denk ik, is het wel... het is een perfecte vorm, een fantastische glazuur. Ja, het is echt een heel mooi schaaltje, En toch? dat is- Ja, nou, dat vroeg ik me af. Hè? Ja, Want heel u klein. praat er met zoveel liefde over. Het is Ja, zo mooi, ja. zegt u. En, Ja. Maar dat is het glazuur en de glazuur. vorm. En, Ja, misschien hebben we nog een... we hebben hier een detail van de glazuur en dan kan je echt zien... Hier achter op de foto, Ja, dat detail, ja, dat is de glazuur. En dat is een craquelé glazuur. En de Chinezen vinden het zo mooi. Ze zeggen het is net als ijs. Ja, daar ligt het Ja. ook wel een Ja. beetje op. Ja. Nou ja, u praat er met heel veel bewondering Ja. over. Want u heeft ook nog een cadeautje, daar kijken we straks eventjes naar. Of heeft u Ja. heeft hem meegenomen? Of nee, dit is een ander. Dat is een ander. Toen ik Maar hij lijkt er wel op. Het lijkt wel op. En toen ik een paar jaar geleden in China was, zie ik in een museumwinkel nabotsingen van Roba. Ja. En ik denk, ik wil ook eens hebben voor mijn poes. Hè? Maar daar lijkt het inderdaad wel een beetje op. Het is wel heel chic. Ja, een heel chic schaaltje voor de poes. Zij waardeert het ook. Hè? Ik moet even verder. We praten straks weer even verder. Het prijskaartje maar er nog wel even hoor. Azen meer hoe de gastvrijheid van Gasteloon. Want hoe is dat ijs in Ries? Als je iemand met vriendelijkheid tegemoet treedt, dan krijg je die houding ook weer terug. En als je iemand juist met veel agressie of haat of noem het maar wat tegemoet treedt, dan krijg je dat terug. En dat moet je dus ook niet willen als dorp. Somtien, haar meesken onvermoede konten. Aaron Bouwhuis uit Ljouwert. Hier problemen en het zegt er eigenlijk een beetje somber uit. Ont het moment dat hij bij zijn helpinstalletje zien een piano steen zegt. En voor dat instrument blijkt hij een uitzonderlijk talent te hebben. Nooit lezen, dat kinderen net. Toch had hij intussen al een aanbieding kregen van het Conservatorium van Den Haag. Ja, Aaron, 1,5 jaar geleden had je nog nooit een piano aangeraakt. Nee. En nu een uitnodiging van het conservatorium. Ja. Sta je er zelf eigenlijk ook niet een beetje van te kijken? Ja, nou ja, ik laat het allemaal heel erg over me heen komen eigenlijk. Want het is, ik speel, nou ja, vrij kort, zeggen ze mensen dan. En dan krijg je zo'n aanbod. En het is voor mij eigenlijk, het gebeurt alsof het niet gebeurt. Snap je wat ik bedoel? En, Je speelt eigenlijk, het is een soort ingeving wat je krijgt. Ja, nou ja, tuurlijk. Want ik speel in principe niet om naar zo'n school te gaan, weet je wel. En toch krijg je allemaal van die vragen. Zou je hier willen optreden? Zou je dit voor ons willen doen, weet je wel? En, nou ja, tuurlijk wel, weet je wel. Ik bedoel, ik blijf gewoon mijn eigen ding wel doen. En ik doe gewoon wat ik normaal ook doe. Ja, eventjes waarom nou het begin, even waarom in de tijd. Want je was bij Zien, Ja, dat is klopt. een hulpinstantie, omdat het allemaal niet heel erg lekker ging hè, Nee. met je leven. Nee, klopt. Wat was er precies aan de hand? Nou ja, ik had vrijwel heel veel problemen met mezelf. Gewoon een beetje met de vraag steeds, wie ben ik nou zelf eigenlijk? Wat wil ik nou eigenlijk? En dat vraagt me best wel op van binnen. En, Veel spijbelen van school. spijbelen van school, daar begon het inderdaad heel erg mee. En nou ja, toen hier ging ik naar die
behandelgroep enzovoort enzovoort. En nou ja, dat hielp bij mij gewoon niet zo'n behandeling. Nee. Want die mensen die maken niets van je wat hun willen en wat de maatschappij wil, maar niet wat je zelf wilt. Dus in principe kom je eruit als een nog ontspoorder iemand die het allemaal verliest eigenlijk. Ja, je bent uiteindelijk ook uit het ouderlijk huis, heb je het huis verlaten, het ouderlijk huis. Ja, Toen kwam je bij klopt. Zien terecht. Kan ik wel zien Ja, terecht. en toen zag je opeens het moment, toen zag je een piano staan. Ja, klopt. Ja, nou ja, dat was toen de Terp, heette dat. En daar stond toen een piano inderdaad. En ik had toen een piano, een stuk een keer gehoord. Ik dacht van, nou ja, die zou ik wel eens willen spelen, weet je wel. Dat zou ik wel willen leren. Op gitaar kon ik hem ook. Ik dacht van, nou moet ik hem nou ook eens op piano gaan leren. Want dat is waar hij op hoort, weet je wel. En daar stond een piano, zei mijn begeleider toen. Die staat hier in de hal. Waar de mensen dan roken en koffie dronken en een spelletje speelden en dat soort dingen. En dan ben ik daarachter gaan zitten en ik denk, En het klonk gelijk goed. Nou ja, het klonk, zeiden hun wel. Ze zeiden van, oh, dat klinkt wel heel goed. Hoe lang speel jij, weet je wel? Ik zeg, nou, dit is mijn eerste keer, weet je wel. En nou ja, elke keer als ik er kwam, het liefst zo vaak mogelijk om op de piano te gaan spelen. En een paar weken later kon ik het liedje spelen die ik wou spelen. En, Want je hebt eigenlijk niet zoveel met klassieke muziek, toch? Tenminste, zo zie je er niet uit, laat ik nee, het zo ik zeggen. heb niet veel met, ik hou heel erg van heavy metal. Dus ja, nee, ik heb verder niks met de piano wat dat betreft. Nee. Maar- Thea, ja. Ja, want ik ben wel benieuwd. Ik ben ook wethouder onderwijs en wij hebben het altijd over talent van jongeren. Hoe kan het nou dat nooit iemand dat bij jou op school ontdekt heeft? Want het is toch fantastisch dat je daar zo'n gaaf in hebt? Dat is een beetje de mens. Hè? Ik bedoel, mensen oordelen heel snel over je uiterlijk en die zullen nooit zoiets over jou denken. Die zullen denken gewoon heavy metal, nou dat is schreeuwmuziek, dus hij is ook iemand die schreeuwt, weet ik veel, om zo maar te zeggen. Maar dus ik was een heel rustige jongen verder, alleen ik wist nog eigenlijk niet hoe ik zelf was en wat ik zelf wou. En daar werd ik heel onrustig van. Ja. Ja, en dat je dit zei, Jerry, Thea, dit is echt om jaloers op te worden, hè? Ja, ik ben daar heel jaloers op, want ik heb niet zo'n muzikale carrière achter de rug. Ik heb 10 jaar viool gespeeld en toen zat nog iedereen met de vingers in de oren thuis. Ja. Dus ik heb er echt respect voor dat je zelfs zonder noten te lezen zo'n prachtig geluid uit zo'n instrument Ja, haalt. Ja. Dat is echt fantastisch. Ja, want het is aanstek een stukje spelen, hè? Ja, ik graag. Oké, dat bewaar je nog eventjes voor aan. Eerst wat oors, want de hele week zorgen we naar de gastvrijheid van Gasteloon. Joen, het laatste deel over de opvang van asielziekers. Gasteloon, prachtig stuk van uw provincie tussen Mar en Klif. De Zoongroen is gastvrij voor de toeristen, maar in de opvang van vluchtelingen had Gasteloon een bijzonder verliezen. De Belgen, de Molukkers, de Joodse onderdoekers, alle jaar vonden ze hier haar plak. En nou mogelijk de asielziekers in Ries. Vraag is of Gasteloon altijd dan zo gastvrij west had, of dat er orenfactoren een rol spelen. Gasteloon had vaker de vraag gekregen om asielziekers op te vangen. 15 kwam het COA, het Centraal Orgaan Opvang Asielziekers, naar Balk. Nou, hier zou dan het AZC komen in eerste instantie aan de jachthaven Diek. Zo'n 400 asielziekers zouden hier plaatst worden. En je kan wel zien, het is nu helemaal bebouwd. En er komen meer huizen bij alle keer. Langomlet kwam het er net, want het tal vluchtelingen nam in aan. Maar het verzet in Balk doe ik vooral 400 bij elkaar. Liedschalige opvang, verspreid door de gemeente, hier beter west voelen ze. Er komen 400 mensen van een vreemde nationaliteit, van een vreemde cultuur uit, komen in een dorp. Dat heeft altijd een gigantische impact op het dorp zelfs. Werd in Nederland ik, werd in Europa waarschijnlijk ik. Dan naar Dries van Nou. Een dorp zonder centrum, winkels, kwallen, dorpshoes. Geen moetingsplak, in lange stritten. En het dorp wordt nou verdeeld. Maar de discussies waren trek voor dat mensen dichter bij elkaar komen. Een groep van 8 vrouwen je wil graag positief loert Jan, nou er zo'n discussie is. Een welkomstcomité dat intussen meer is dan een kop koffie op de dag dat ze komen. Het lijkt me gewoon heel vervelend als je vlucht dat je ergens in een dorp komt van nou, waar de mensen je niet zien zitten. En waar spandoeken en nee en dit zijn de 50 en die mogen erin en de rest moet eigenlijk naar buiten. Als je iemand met vriendelijkheid tegemoet treedt, dan krijg je die houding ook weer terug. En als je iemand juist met veel agressie of haat of noem het maar wat tegemoet treedt, dan krijg je dat terug. En dat moet je dus ook niet willen als dorp.
We hadden deze week jongen naar 100 jaar opvang in Gastelaan. Het was vaak van boppen al opline. Het gebied liende ervoor en mensen ben gastvrij, zeggen de mensen die wij sprutsen hebben. Toch liep het wel dat er nou in deze tijd meer verzet is. Waar zitten dat in? Ben mensen moe rieper? Of is het nou het aantal van 400? Angst. En de hoeveelheid mensen, hoor. Dat is wel een heel punt. Ja. Stel dat 100 mensen per dag wel naar de supermarkt zouden willen. Ja, die gaan hier er gaat 1 bus per uur. Dus Ja, die kunnen met 40 mensen tegelijk in die bus. Dus die zijn 2 uur bezig voordat ze allemaal weg zijn. En weet je, dat is meer het idee dat je denkt van ja, hoe gaat dat dan? De hoe komt logistiek. dat goed? En de communicatie. Dat speelt ik een rol. De gemeente en het COA betreuren de gang van zaken en ook het feit dat er geen verdere informatie wordt gegeven. Dank u wel. Ik denk dat die onzeker, en die wordt hier alleen maar mee gevoed. Ja. Hoe langer je niks te horen krijgt, hoe meer opstandig mensen dan worden. Hè? En vanzelfs hebben we het COA om een reactie vragen, maar nevens een wutvieder met de eerste onderhandelings over een mogelijke asielopvang in Ries-Kleerwezen. De communicatie daarover leidt nevens het COA bij de gemeente de Frieske Marren. Intussen zit ik nog alleen nog met 2 vrouwen aan tafel, want Aaron is intussen naar de Oren Studio tagien. Die krijgen we eerst nog te jaren, maar eerst wat oors. Want na jaren van nooit denken, tekenen, vergaderen, graven en bouwen, is de heek om jou het dan eindelijk zo goed als klaar. Over 2 weken, op 18 december, wordt de nieuwe dijk openen voor het verkeer. En ik kan me vaststellen, Thea Koster, als wethouder van verkeer, dat moet voor jou een historisch moment wezen. Ja, absoluut. Dat is natuurlijk het moment, want er is echt jaren aan gewerkt. Je vat het net even in een paar zinnen samen, maar daar zijn heel wat colleges inmiddels al overheen gegaan. En ik ben er apetrots op dat ik bij die opening ben natuurlijk. Ja, want hoe lang is het, Lien, dat het voor het allereerste keer hoe die heek om jou het praten is? Hoe lang is dat, Lien? Nou, ik denk al wel een jaar of 18. Zo lang al? Ja, zeker. Ja. Toen waren die voorbereidingen. Wat duidelijk was dat Leeuwarden altijd behoefte had aan een rondweg om de stad heen. Want onze binnenring die is eigenlijk helemaal ingegroeid en dat kan het verkeer niet meer kwijt. Dus we wilden al zo lang die route om die stad heen faciliteren. En ja, het is natuurlijk prachtig dat ik daar nu live bij ben binnenkort. Ja, want het is haast Safir. Hè? Ja. Het is echt haast Safir, nog 2 weken. En wij kregen al een soort van een eerste ontmoeting, eigenlijk een soort van sneak preview. We hebben daar wat beeld maken van de grootste verhorings. En dit is de grootste verhoring nummer 1. Wij staan hier op een naaie hek en achter jou zul je de naaie hek lezen in het voormalig Milzeegebied. Dit is een hele verhoring voor Ljout, hoe je naar Ljout daar rieden, hoe je om Ljout heen rieden. Wij vernemen sowieso, we binnen 3 jaar ontbouwen was dat de mensen heel benijd binnen en dus goed volgen gaan. Ik denk dat ze nou ook wel heel benijd binnen van hoe riet het hier straks. En jou er al op rieden? Ja, wij hadden er al een paar keer over heen geweest. En hoe wie het? Het riet mooi en weer lekker rustig. Als je vanuit de 7 van het Marsum hier straks op de 32 komen, nou dat scheelt zeker wel een minuut of 4, schat ik in, bij gewoon zonder filevorming. Ja, hast je het al overheen rieden? Ja, ik heb er onlangs ook een rondje overheen gemaakt. Ja, hoe wie dat? Ja, dat is prachtig, want ik heb het altijd alleen maar op kaarten gezien en foto's. En ja, we hebben er natuurlijk zoveel over gesproken. Dus ik zat dol enthousiast in het busje. Ik zei, rijden we er nu op? Ja, we rijden erop. En ja, dat is gewoon prachtig. Is het een verbetering? Echt een verbetering? Ja, het is een enorme verbetering voor de stad. En Rijkswaterstaat vertelde net ook, die hebben er keihard aan gewerkt natuurlijk om het voor elkaar te krijgen. Want Leeuwarden profiteert ervan, maar Rijkswaterstaat heeft het gemaakt. En ja, we hebben altijd gezegd, het verkeer wat niet in de stad hoeft te zijn, zou prachtig zijn als dat er omheen kan. Het moet nu eigenlijk allemaal over de Julianenlaan, heel erg druk. Dus er werd net al gezegd 5 minuten. Nou, ik denk dat het wel meer scheelt. Ja, nog een grote verhoring. Dit is verhoring nummer 2. We staan hier op het naaie knooppunt Websterhoek, de zuidkant van Ljout. Knooppunt wat de N31 en de A32 met elkaar verbindt. Als je het door de lucht zegt, dan is het een vrij groot knooppunt. En er zijn hier 14 viaducten neder geweest om alle routes die hier binnen, om die ongelijkvloers om elkaar te koppelen. Maar wij vernemen wel al dat mensen die hier een wend willen om vanuit Jereveen rugs om te houden naar Drachten. Die moeten nou een beetje linksom houden. En dat is, het is wennen. En ik denk dat dat, straks als je helemaal open gaat, dat voor die orenrichtingen eerst die alles wel. Ja, het wordt wennen. Mensen moeten daar heel goed opletten. Hoe zien we het onder de onderdracht brengen? Nou ja, op 8 oktober dan komt de minister om... December?
8 december, ik zeg elke keer oktober. Ik zei het net ook verkeerd, maar het is al december. 8 december komt de minister voor de aftrap van de Haak, 10-daagse. En in die 10 dagen gaan we continu aandacht vragen voor het feit dat vanaf de 18e de situatie totaal anders is. Maar waarom duurt het zo lang, 10 dagen? Die tijd heb je echt nodig? Ja, die tijd is echt nodig om mensen te vertellen dat het anders gaat worden. Want zo'n grote verandering in een verkeerssysteem, die heb je eigenlijk maar zelden. En we willen ook dat mensen het gaan gebruiken. Dus niet nog even de oude route nemen, maar ook echt erachter komen dat die route van die Haak een ontzettend voordeel is. Dus we willen ze daar tent op maken en daarvoor organiseren we allerlei leuke en ook ludieke activiteiten. Nou, vertel. Wat voor ludieke acties helemaal je bedacht? Je kan 's nachts over de Haak wandelen. Nou, Ja. dat is volgens mij hartstikke leuk. Maar dat gaan we doen, toch? Je kunt hardlopen over de Haak. Je kan naar een voorstelling over Mata Hari in het Zelle-aquaduct. Nou, dat past natuurlijk perfect daarbij. Ja, we gaan met de kinderen spelletjes doen op de Haak. Want dan kunnen die ook thuis vertellen dat die Haak open gaat. Dus zo zijn er allerlei activiteiten in die week om maar aandacht te vragen. Oké. Ja, dat Klinkt goed? klinkt goed, ja. Ja, toch? Ja. U gaat ook wandelen, hè, 's nachts? Ik woon in de binnenstad en vind ik het heel leuk dat er niet te veel verkeer in de binnenstad is. Nee, precies. Wij gaan naar de verordening noemen Treien. We staan hier op het noordelijkste stuk van de Haak om Ljouwert, vlakbij Ritsenmersiel, bij het keuzwerk het viaduct over het Zielsterak. En daar moet nodig nog gebeuren. Dat is heel spannend. Het is nog 2 weken en het asfaltwerk moet al er moet nog markering op. Had het nog heel wat begint te regenen of zo, ja, dan wil dat net. Dus ja, er is net volle ruimte in de planning om daar nog rekening mee te houden. Dus het maakt echt in insteek goed tot 18 december. We moeten eerst neer gaan, zeg maar. Ja, dit wordt dus nog wel een beetje spannend. Ja, hartstikke spannend. Het is echt nog niet af. Ik heb het ook letterlijk gezien. Ja, hè? Ja. En, want de hik is aan zijn kleer, maar in de binnenstad moet vanzelfs ook nog een heel soort gebeuren. Ja. Het moet vanzelfs net zo wezen dat we aan zijn neetgong jou het binnenrieden en dat we daar dan in de file Ja, staan. dat is eerst wel zo. Want pas over een paar jaar is alles in die binnenring ook af. Dus de Julianalaan, de Valeriusstraat, Europaplein en de nieuwe westelijke invalsweg. Dus mensen hebben nog wel even geduld nodig. Oké, en wanneer moet dat dan kleer wezen? In 2019 is alles afgerond. We hopen eigenlijk een jaartje eerder, de culturele hoofdstad, dat we het programma af kunnen ronden. En dan loopt het als een trein als het goed is. Maar tot die tijd is er her en der nog wel overlast te verwachten. Maar goed, eerst is er wel feest, toch? Absoluut, want dit is een enorme stap vooruit. Hartstikke mooi. Nou, dames, tegen dank. Ons vier morgen, dan ben we er vanzelfs weer. Dan zit de sport centraal aan tafel. Dan onder oren skizochter Jan Dolstra. Maar we gaan eruit. Dat hiek je tas van mij Aaron Bouwhuis. Aaron, in de Oren Studio, in de Noorderwien Studio. Hallo. Ja, hey, hallo Aaron. Wat zal je straks voor ons gaan spelen? Nou, ik wil graag een stukje van mijn eigen voor jullie spelen, als jullie dat goed vinden. Dat vind ik uitstekend, want jij kan eigenlijk nog geen noten lezen, hè? Dat klopt. Ik heb nooit een noot kunnen lezen. Ik heb het geprobeerd en dat was groep 1 volgens hem. En hij werd er gewoon bijna boos omdat ik het niet kon, een muziekleraar. Maar ik heb het nooit willen leren ook. En ik hoef het ook niet te leren blijkbaar. Dus. Oké, nou ja, zonder noten dus voor je neus. Ik zou zeggen, Aaron, succes! Hartelijk bedankt.